Mijn ergste kater was na een uitje paaspop uit werk. Toen was ik uitgeschakeld voor 2 dagen. Dat ik ergens in Meerlo tegen een boom aan wakker werd in een speeltuintje. Ja, dat was niet best. Ja, dat is denk ik geweest in mijn studententijd. Dat is al een hele tijd geleden. Maar toen waren de biertjes nog 50 cent, dus dat ging niet goed. Ja, wel dat ik moest spugen. Ik denk dat ik om 3 uur 's middags uit bed kwam. Toen een half liter water naar binnen heb gewerkt. En toen terug in bed ben gaan liggen tot aan het avondeten. Dat ik ergens op de wc belandde en 's ochtends wakker werd. De dag na Kroegdorp Carnaval. Toen ging het even mis, maar dat maakt niet uit. Iedereen heeft zijn slechtste moment. Ik denk toen ik de eerste keer heb gedronken, dat was echt... Toen werd ik echt zwetend wakker 's morgens. Dat was echt niet goed. Een hele tijd geleden. Maar toen had ik niet goed gegeten, maar nu heb ik een goede bodem. Ik heb een croissantje gehad, ik heb een banaan gehad. Ik heb goed ontbeten, dus nu heb ik een goede bodem, dus nou moet het goed komen. Nou, die was dus zondagmiddag, hè, want zaterdag is het verrekkersbond geweest. Ja, dat hoort bij het vak, hè, het risico van het vak. Ja, een wijsman zei altijd, wat gezopen wordt, hebben mensen een kater. Ja, wat doe je eraan? En als je nou een drankje was, welk drankje was je dan? Bier, 100% bier. Altijd. Hey! Ja, een Polestar Martini natuurlijk. Ja, lekker zoet, lekker fruitig. Iedereen houdt er wel van. Sex on the beach. We zijn laatst op vakantie geweest, ja, ik heb 30 stuks genomen of zo. Ja, heerlijk. Ik denk een Aperol Spritz. Ik limoncello. Altijd vrolijk en zonnig. Bier. Altijd lekker, hè? Een Aperol Spritz. Ja, ik vind bier een heel makkelijk antwoord. Maar zo ruik ik wel 's morgens. En bier is gewoon altijd goed. Wel, denk het wel, ja. Altijd sfeermaker, altijd wel. Bier. Ik ben gewoon een bako, want dat is het allerlekkerste drankje wat er is. Pilske met schuim 2 vingers van de bovenkant. Ja, gewoon goed vol. Ja, gewoon goed vol. Ja, moet je zeggen. Ja, je kunt zelf ook wel zien, hè, goed vol. Ja, dat moet je ervan zeggen, ja. En jenever 1 keer en nooit meer.